Ben je blij? Ik ben heel blij. Ben jij blij? Ik ben zeker blij. Ja? Ja. Laat zien dan. Wil je een glaasje wijn? Nou, doe maar. Ja, ja. Lijkt mij wel. Spijt? Spijt? Waarvan? Nou ja, het is toch wel veel werk alles zo in elkaar zetten. Dat is niet waar. Niet zomaar even. Nee, maar ik heb niet zo snel ergens spijt van. Echt niet. En al helemaal niet dat ik jou gevraagd heb. Is ze niet geweldig, dames en heren? Ja, echt. Ik ben heel blij dat je me gevraagd hebt. Nou, ik ben heel blij dat je ja hebt gezegd, lieve schat. En ik hoop je, ik wens jou nog een waanzinnige, succesvolle carrière. Je staat aan het begin een beetje. Ik ga jou volgen. Oh, ja. Je bent wel een echte optimist, hè? Ja, ik ben eigenlijk een stalker. Oh. Ja, kijk maar uit. Ik weet waar je woont. Ik heb je adres en ik heb je telefoonnummer. Je hebt je e-mailadres. Goed. Zeg. Hm. En als het gras nou eens groen is aan de andere kant? Dan hebben ze daar heel goed gemist. Weet je wat het is? Een pessimist die loopt... Nee, een pessimist die ziet alleen maar die donkere wolken. Hè? Ja. En een optimist die loopt erop. Ah. De een kijkt naar zijn wijnglas en ziet hem half leeg. De ander ziet een glas half vol. Boos dat hij niet meer kreeg. Maar als ik proosten ga, maakt niet uit hoe klein. Dat ik een glaasje heb, dat is al fijn. Zeker. De een wil graag een penthouse, hoog boven een wolk. De ander eist een eigen jet. En kijk neer op het volk. En als ze blijven roepen waarom het niet hoger kon, doe ik mijn ogen dicht en zie de zon. Het gras is altijd groener aan de andere kant. Om het zo groen te houden is een hele klus. Maar als je je daarop blind blijft staren, loopt het uit de hand. Dat bewustzijn is voor mij een plus. Dus hou jij maar je penthouse zwevend in de lucht. Geef mij maar jouw vriendschap en zo nu en dan een klucht. Komedie. En laat ons proosten op het leven, lief en leed. Het is dat halve glas waar ik mij aan meet. Het is dat halve glas waar ik mij aan meet. Dankjewel. Mm. Wel. Oh, kijk eens, kijk eens, kijk eens. Lieve schat. Oh, dankjewel. Rosalie de Jong!